Dit is de podcast van Omroep Friesland. Femke en haar landbouwbeleid, de 2.0-coalitie van Wat is Friesland en de zwargen onbereikbare Frieske ziekenhuiszorg. Samen maar een paar zaken dat het Nijsforum hem dadelijk hoe boegt. Met 3 gasten aan tafel. Boer en bestuurder Jan Teerde Kooistra, CDA-fractievoorzitter in Wat is Friesland, Geertje Kooistra en PvdA-steertelid Jaap Stalenburg. Dit is ont inhoren het Nijsforum van Bureau de Vries. Welkom. Omroep Friesland. Bureau de Vries. Aan tafel dus onder oren Geertje Kooistra. De wel is internaat ook, hè? Ja, klopt. Ja. Grutte Braunhaan is de reboelje haast wat oer. Nou nee, de reboelje is in die zin nog net hoor, want het rekent nog flink naai. En het is en dat is ook iets wat de brandwacht zei van wij kunnen daar net goed bij komen, dus het is gewoon een kwestie van geduld. Maar wij zitten dus, mijn eigen wenning, die zit nu al mooi skoft vanuit Toorn zit de nacht al in de reek. En de ramen waren nog steeds dicht. En op een gegeven moment denk ik, alles roept naar reek. En baande siepels en baande riappels, ja. Nou, hier ik dat zelfs het voetbal je net ook omdat er ik al je van die roerdeeltjes en glasdeeltjes van zonnepanelen, oeral. Bij Jim dus ik in de tuin? Nou, eigenlijk bij u is in de tuin net zo vol. Maar dat is, dienachts is dat wat meer aan de andere kant van het dorp uitgang. Maar het is echt, oeral maar echt bij de hand even goed op bidel. En even goed zien wat, maar je eigen hier echt even goed skillsje. Nou, het roept je net naar reek, dus nee, het mooi is hier goed, maar dat is wel de impact van dit nijs, want dat is echt... Van zo'n dorp is heel groot. Ja, het is echt heel groot, dat is zeker zijn. Ja. Ik kon tafel dus Jan Teerde Kooistra, boer en bestuurder. Wat ben je nou in het vaste plak? Boer. Ja? Ja, het grootste part van de week wel, ja. Maar in de Holle misschien wel meer bestuurder, want dat had je de hele week bij. Ja, hè? En boer krijg ik, maar dat gaat er om elkaar heen. Maar, ja. En botst het ik wel eens? Soms wel, ja, dat kent. Maar in de regel sluit het wel bij mijn vaak. Ja, maar het kan wel eens wezen, dat zag ik tenminste nou bij politici ik wel, dat hun boerenhead zei van we moeten dit. Maar dat de bestuurderskant of de politieke kant zei, ja, maar we moeten misschien toch voor de zekerheid maar dat. Ja, ik snap wat je bedoelt, dat kan. Maar nee, daar heb ik het meeste les net van. Nee. Nou, hoeft je aan tafel ik net de nuance, ziet je ze letten maar op je de duidelijke standpunt. Ja, ik zelf. Nou, voor duidelijke standpunten ben je Jaap Stalenburg altijd te langer. PvdA steertelid, nou ook weer aan tafel. Ja, PvdA steertelid. Het is overal nou GroenLinks PvdA, maar daar had je net zo'n soort mee, hè? Nou, juist wel. Ik heb nu ontdekt, met anderen nou, kijk... Uiteindelijk, ik ben niet gecharmeerd van Ad Melkert. En ik zie nu dat een groep uit het verleden de Partij van de Arbeid probeert te hervormen of op een andere koers te krijgen. Ik denk dat, ik ben er nu inmiddels achter. Ik heb afgelopen maanden ook het contact tussen onze Statenfractie en de Tweede Kamerfractie toch weer aardig goed hersteld. En met name Jesse Klaver heeft daar een grote rol in gespeeld. Ik denk dat, laten we zeggen, het sociaal-democratische van de Partij van de Arbeid en het groene van GroenLinks, dat bij elkaar wel... Ja, maar die hele sector van woke en zo, die dik wat in die partij hingen, daar mag toch niks van haar? Nee, ik moet helemaal niks hebben van woke. Maar als ik dan spreek met Kamerleden van GroenLinks, die zijn daar ook niet zo van. Het is kijk, iedere vereniging of organisatie heeft zijn eigen, laten we zeggen, radicale achterban. En ja, die heeft GroenLinks ook, maar die heeft de Partij van de Arbeid ook. En die heeft het CDA ook. Het is een beetje, uiteindelijk wordt ook heel veel geframed. Ik denk dat we daar misschien straks nog even over hebben, dat zo langzamerhand er een complete desinformatie-industrie is. Mensen worden niet meer betrouwbaar geïnformeerd. En je ziet het afgelopen week ook weer met Femke Halsema. Er wordt heel snel een stempel opgeplakt. En de feiten blijken dan weer anders. Ik denk dat we zo langzamerhand ook een beetje allemaal op links en op rechts slachtoffer van desinformatie zijn. Nou, laten we hopen dat we Joet in elk geval goed we er goed denken praten naar aanleiding van de echte feiten. En dan begint altijd even met een rondje eigen nijs. Nou, dat eigen nijs wie je misschien wel de brand. Ja, wie eigenlijk mijn eigen nijs. Wat mij deze week echt een flinke impact hier. Heel los van wat er op het internationaal gebeurt in Israël en dat soort zaken. Dat raakt het meer alle keren wel op mij. Maar dit is dan toch even, dat staat dichtbij. Dat is echt even een impact voor het dorp, impact voor de huishouding, impact voor vooral het bedrijf zelf, de jong. Ja. Want mijn man zit bij de brandwacht en dan zit hij zelf bij de raadsvergadering en dan heerst er niet van dikke bruin internaat. Oei, geheden.
En dan is de burgemeester die moest heel wijze raadsvergadering echt die kant uit. Dan denk je van oei, dit is net goed. Nee. En dan gaat die kerel hoe er heen. Ja, dat is echt... En dan neemt het al even in relatie tot hele grote gebeurtenissen. Biegelis in het Midden-Eersten. Maar als het zat dichtbij komt, dit soort dingen, dan wordt dat voor jezelf natuurlijk wel het rustig. Ja, dat is echt even heel groot. Dan zussen thuis, de volgende dag is mijn zoon die wordt werken en die zei, die is bij de Bruin op bed gaan en die vreeg het voort. Men ben er gewonnen van? Ik zei, nee jongen. Hij zei, daar ben ik blij om. Nou, ik denk, wat een fijne vraag. Ja, dat is het beste. Nou, daar gaat het om. Ja, precies. Ja, dat is het beste nice van dit dan weer. Ja, klopt. Kooistra, wat is jou van de week ik nog opvallen? Nou, net specifiek nice, of tenminste net specifiek eigen nice. Ik werk me vooral met douane houden. Dus wat eigenlijk ik op agenda voor straks zit, is de Lambo-debatten en de boeren die het bellen. Hè, en mijn eigen bellerij daaromheen, zeg maar. En wat er gebeurde nou in de Tweede Kamer, zeg maar de coalitie en hoe dat oors is, als misschien wel jij er weer. Maar hij van de week wel gewoon op het trekker zitten, toch? Ja, we doen Joe Bell, dan zie ik op de trekker. En we hebben, het wordt nog trouwens los maar heel goed hier niet in Wiert. Het kan weinig laaien. We hebben toch van de week op een jong zo'n millimeter. En we hebben weer toen een gashelling. En we net meer te kuilen, zeg maar. We net met de oosten van de Gelderland. Maar we hopen er wel om heel lang van mooie gas of mooie oktobergas profiteren kunnen. Nou, ik denk, je zit er vast. Ik even bij Gelukkig hebben we een paar geweldige weekend gehad. Dus hebben het vader hier wie maar echt begin je nog altijd zitten met van het wie alweer aardig wierd. Nee, maar het verbaast je hoe weinig het al om deze tijd. Ik heb van hen ik wel, dat vind ik altijd wel mooi. In de maart wordt het ruim de waai droeg en in de eerste wordt het droeg waar wierd. En daar zit wel wat in. Dat zal letterlijk is net, maar daar zit wel wat in. Dus ik ken op een tegeltje trouwens. Dat is een mooi. Die ook onthouden. Mooie uitspraak. Wat is die eigenijs? Ja, dat loopt eigenlijk over alle spanningen heen die er in de wereld zijn. Van mevrouw Faber tot het Midden-Oosten. Dat is een hoofdredactioneel commentaar gisteren in het Fries Dagblad van Ria Knaats. Ik heb daarover lopen nadenken. Afgelopen week is er een onderzoek gepubliceerd. En dat gaat over de Amerikaanse presidentsverkiezingen. Maar het had ook over Nederland kunnen gaan. En is dat jongeren met name gewoon door het veelvuldig op het social media zijn nauwelijks meer serieus worden geïnformeerd over de echte problemen in de wereld. Ja. Er hangt altijd een frame overheen. Er hangen altijd de gemanipuleerde beelden overheen. En met AI erbij wordt het nog veel erger, want iedereen kan zijn eigen filmpje maken. Kortom, de informatievoorziening is in de problemen. Slaan we dat even plat terug naar Friesland, dan is de zorg, en die is ook al door de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid uitgesproken, dat echt de onafhankelijke verslaggeving en de kritische verslaggeving van de politiek, ook in de provincie, in groot gevaar komt door met name financiële problemen, ook door desinformatie. En ik denk dat wij als Partij van de Arbeid het komend half jaar echt wel gaan kijken of we in samenwerking met alle mediapartijen kunnen komen tot een goed ecosysteem in Friesland, waardoor we in ieder geval zorgen dat de Friese media betrouwbaar en goed informeren. Maar van akte en die initiatieven die wacht we dan al. Laten we eerst maar eens even oergeven naar een onderwerp dat het van een week ik een soort oergeven. Een charme-offensief, dat lijkt mij voor dit stadium lijkt me dat effectiever. Het mestpakket, ik ga echt alle mogelijke opties. Zelfs zien als we mest verwerken kunnen in potgroen. Er komt een heel soort type voor mestvergisting en mestverwerking. Dus we zijn op alle mogelijke terreinen bij ons schakelen. Een charme-offensief, dat lijkt mij voor dit stadium lijkt me dat effectiever. Ja, we hebben Us Femkes, is ik maar even, de minister van Landbouw, actief in Europa en ik in de Tweede Kamer van de week. En het idee van we slaan met de voet op tafel is nou wat omboeg. Nee, van we starten een charme-offensief. Ja, ik zorg jou al even aan, Kooistra. Hoe vind je dat ze docht? Goed, hè? Natuurlijk met wacht je tot een goede plan. Hè? Die komen in december en daar ben we heel benieuwd naar vanzelf. En ik ben heel blij mee dat ze daar zitten. We hebben sinds een heel skoft in ieder geval in derde die qua inhoud net inwerken worden hoeft. En misschien in het politieke spel, misschien daar is natuurlijk minder ervaren mee. Ik al is ze er wel een aantal jaren ervaren mee. Maar qua inhoud, dat is wel heel fijn. Hè? Hoors met mensen altijd de eerste oorlog bezitters we doen en alles jaren. En had je daar zelf
geen beleving bij hebt en dat maar je even in een kwartskofkwartier verzamelen, dan wordt het vaak zo lang. En dat hij je nou net. Ja, nou zit je, qua inhoud zit het wel goed, maar een heel soort van haar plan weten wij ook nog net hoe die eruit zorgen. Want ja, dat mag al je nog komen. Nou, wat we wel weten is dat die intenties goed zijn, maar zeker die plan met de grote oplossingen wat nog komen. Ja, ja, maar goede intenties, kom je er mee? Nee, zeker niet. Dus die goede intenties met omzet weer in een goede plan. Ja, maar ja, goed, hoop, dat is uitgestelde teleurstelling. Ja. Dus dat je hoop je, het komt al je wel goed. Hoop doet leven, hè? Dat houd je op een been. En als de goede intenties afvallen, ja, dan wordt het natuurlijk een teleurstelling. Maar het heeft ook niet zin om daar nou vanuit te gaan. We beginnen van het positieve uit. Dat dacht de PvdA, of niet? Nou ja, PvdA, we hebben afgelopen maandag ik heb het net ook al gezegd, toevallig een gesprek met de Tweede Kamerfractie. Daar deed ook Laura Brometta mee. En als je dan ziet het hele treurige omveld van deze minister. Ik heb dit werkelijk nog nooit meegemaakt. Dat coalitiepartijen en oppositie samen moties indienen tegen het beleid van de minister. Ja. Ik bedoel, dat is bijna nog nooit vertoond. En het grote probleem van Femke Wiersma, ik moet zeggen gemakkelijk Femke, want persoonlijk mag ik haar wel. Femke van minister Wiersma, het persoonlijke tragedie is dat zij heel erg worstelt met gelijk hebben en gelijk krijgen. En dat zij ook niet de politieke handigheid heeft om met de Kamer gewoon samen tot beleid te komen. En dan even die vuist op tafel slaan. Wij zijn met de statenleden naar Brussel geweest. En we hebben achter de schermen met topambtenaren van de Europese Commissie gesproken. Nou, één ding. Nederland gaat geen dramatische veranderingen voor elkaar krijgen in Brussel. Verwacht je dat wel? Kooistra? Ik weet net wat ik verwacht zie, maar wat ik wel weet is dat wij en die argumenten, het Femke ik in de tas mooi, dat we hele goede argumenten hebben om dingen wel voor elkaar te krijgen. Dus het is het wol of net wol? Ja, daar valt de stier. Daar valt het bezocht, hè? Ja. Ja, die inderdaad. Maar goed, dat geldt nog net meer, vind ik. Maar er zijn wel hele goede argumenten. Of het nou bijvoorbeeld door de derogatieverlies of voor een pad. Gelijk hebben, gelijk krijgen. Ja, maar goed, ik wil refereren. Daar heb ik me wel over verbaasd. Hè, want wat coalitiegenoten, hè, bijvoorbeeld dan Harm Holman, hè, die zit in de coalitie, dus de landbouwwoordvoerder. Van de Partij van Omtzigt, ja. Ja, en wat die van de week zei, dan denk ik, ja, als dit extra parlementair is, dan word ik er net blij van. Hè. Maar zijn partij zit bij het coalitieakkoord. En dat valt er in feite, als je nou een coalitieakkoord valt er ik om. En daar rent er wie is mij maar voor de voort. En dat verbaast mij. Die verzelt zich vanuit zijn eigen ondervinding. Zei het van, en dan maakt er wat maar. En ik jij alleen nog maar, ja, we werken hier gewoon en dat komt nog. Ik snap ik wel dat er zei, blinder gas erop. Ja, maar zijn plan heb ik net, jongen. Dus wat ik nou wel zeg, dat politiek is altijd wel dat politieke spel. Hè, dus dat van oppositie kist dat verwacht. Dat is het nare deel van de politiek. Dus die spelen dat spel, dat kist. Maar als je coalitiegenoten daarin niet en ik in mij doen. Ja, nou, ik denk dat Femke en de PBB, die ben van de weekend hier verbaas ik me dus over. Kijk, wij wilden allemaal, dit kabinet moest allemaal anders doen. Extra parlementair en ja, nee, er moest dualisme en noem maar op. En nu later met name VVD en NSC hebben moeite met het beleid van de minister. Die maken afspraken met de oppositie. En nu telt dat extra parlementair niet meer. Dit hoort gewoon bij een democratie, gezonde democratie. En dat u daar niet gelukkig mee bent. Dat je zelf wel even een jong van dat die er vol oefenuven. Dus dit kabinet is nog maar goed 100 dagen onder de gong en dan zit ze een waarde al 100 dagen puinhoop. Nou, Geertje Kooistra, nou komt zo uit een regio dat de landbouw belangrijk is. Bename de bouw dan. Viel zie ik verwant met dat boerenleven? Ja, zeker viel het mij verwant met de boerenleven. Ik bedoel, als ik het dan heel dicht bij mezelf loop. Mijn familie die zit in de landbouw. Mijn vriend zit in de landbouw. Dus wat dat betreft is het heel dichtbij. Maar als we dan even zorgen van wat het dan van Noord-Friesland inhoudt. Wat ik dan vooral hier is vooral het hele gebeuren door derogatie. Dat is echt een ding wat men heel wat bezighoudt. En we hebben nou nog steeds in feite geen oplossing voor haar. En dan zei het inderdaad Wiersma, we komen in december met een plan. Maar ik denk dat wat er nou opgeleid lijkt, dat is maar een heel iets denkje wat oplost worden kan. En we gaan. Nou, het is ongeveer nog 10% wat we daarmee verwerken kunnen om mest. Ja.
Maar goed, de basis van de discussie is feitelijk van... moeten we met minder vee in de toekomst... of kunnen we een manier vinden waarop we tropwoordjes dat we het nodig doen? En hoe zit het daarin? Ik denk uiteindelijk wel dat je dan naar minder vee maakt. Maar ik denk wat het vooral is, dat het een samenspel is. Want akkerbouw en veeteelt, dat jet in mijn beleving gewoon bij elkaar. En dat is extra met het verhaal van natuur en landbouw. Het altijd uit elkaar zet. Maar ik vind dat het bij elkaar jaren maakt. En daarom baal ik het soort er wel van dat het hele NPLG wel van tafel is hellen. Omdat dat toch een wijs zorgt om die beide zaken bij elkaar te krijgen. En om dat als in te zien. En dan om dat al die ruimte te gaan in Nederland. Ja, dat wie dat hele grote plan waar die in allerlei regio's van praten. Wie het gilt voor en dat is in één keer van tafel. Ja, in één keer is dat van tafel. En dan denk ik van, maar wacht even, daar hebben wel heel veel shitsiesplanten. Er is wel heel veel al uitwerkt. En nou ja, ik hoorde ook dat Kooistra daar ook al scoop mee bezig was. Dan denk ik van, is dat dan al je verlen? Moet je dat nou echt van tafel gooien? Of is er nou een manier dat... Wie is me aan mij komt, hop, we pakken het weer op en we gaan verder en dan op een andere route. Ja, zo kennen, maar ik zie hem even net. Ik zie hem ook niet. Zou je hem wel, Kooistra? Nou ja, dat NPLG is net heel... Ja, die is voort, maar net alle deel is voort, zeg maar. Maar daar hebben we, nou ja, wij hebben van alles van mij gekregen. Dat is toen ik net goed geregisseerd, vind ik. Hè, want uiteindelijk moesten de provincies onderslagen. En ja, dan gaat van alles en iedereen van jongens, er is een protégeld en nou betekenen wij leuke dingen. Hè. Iedereen laat je wensen op tafel. En uiteindelijk kwam er een wensenlijst die een keer zijn volle kosten er geld voor wie. Ja, dan ga je het net goed gereduceerd als oerhiet. Dus dat ging. Zij alleen maar praten en dingen op papier zetten. Maar ik zit van dit is het verlanglistje. Dit willen wij graag. Dat had Femke Wiersma in de provincie Friesland maar als deputaire. Ik zelf wil meewerken. En dan kun je zitten van nou optimaal is dat we dit graag willen. En dan kun je toch uiteindelijk zitten van ja, ik ben een verlanglistje. Je krijgt nooit alles wat je vreegt. Nee, maar ik hier er net bij van goh, maar hier binnen boeren maar geholpen. Hier hebben wij echt wat aan. Dat gevoel kreeg ik. Dat is toch groter dan alleen de boeren. En dat merk ik gewoon Wiersma ik wel dat hij er net. Dus ik verbaasde mij in die zin net dat hij dat oorzegt. Nee. Dat merk ik in Friesland ook wel. Ik vind dit zo jammer. Ik bedoel, ik vind dit echt heel jammer. Kijk, het gaat niet alleen om de boeren. Als het om landbouwtransitie gaat, ze moeten de boeren optrekken, mensen die zuinig willen zijn op de natuur. Doe dat nou eens samen. Ik hoor voortdurend alleen maar het boerenbelang. Ik wil ook opkomen voor het belang van mensen die vinden dat de natuur in Friesland behouden moet blijven. Ja, nou, daar ben we natuurlijk net op zin. Sterker nog, daar ben je een grote partner in. Want het grutpad voor het natuurbeheer veel straks terug meest nu te krijgen. Die worden. Dat ken boeren ook heel goed. Maar jouw kant, jouw achterban, dat rekt het net graag. Hè? Dus, nou. Nee, maar dat merk ik altijd wel. Want ze hadden vanochtend, je hebt nou sapborking in. Dan denken ze, nou dat is leuk. Maar dat vinden wij wel een goede manier van borkje. Maar dat wij dat dan terugrekken niet. En die boer die kan daar net mee uitkomen. Ja, dan kunnen wij als boeren... Die boer kan er wel mee uitkomen. Als de supermerken mij waar is even loslieten dat al dat soort zuivelproducten maar voor een minimumprijs in de winkel staan. Dus dat is heel goed keer. Dat jerkt dan ik wel van allemaal wat daarin regelen. Maar dat is ik nog nooit in geslagen. Want wij hebben meer dingen in Europa dat we een IEP-merk hebben. Dus de Duitse melken kun je steen. Wij ben qua IEP-merk ben we wel in Europa. Qua spelregels we net. En dan wol. Dus dat regels toen net samen. Ja, maar wat ik nu niet begrijp, en ik zal zeggen dat ik er kwaad over word, want ik word nergens meer kwaad over. Ik verbaas me zo, er liggen miljarden klaar voor dat NPLG. Landbouw, zeg maar gewoon landbouwtransitie. Om gewoon boeren een toekomst te geven en ook de natuur te beschermen. Een van de eerste dingen die minister Wiersma doet, is daar een streep doorhalen. Dan ga je toch met de rug naar de natuur staan, of niet? Ik heb dat zo vaak, we verstaan van de transitie en weet ik ben al zo'n 34 jaar geboren. En 34 jaar hebben wij borken totaal oors als nou. Dus ik zit al mijn hele leven in de transitie en al die oren boeren. Wij scoren gewoon hield dit wel mooi op. We bewegen terug. En wij hebben het duwels in de gaten tot hoe vier wij bewegen kennen. We hebben bij boeren bij Bleeuwen kennen. Maar hij heeft duwels in de gaten dat je terug verroor je maat, transformeren maat en nee, minder vee? Maar die boeren die het nou boeren binnen en die ik nog takkomst ha, die hadden ik altijd dingen. Of ze binnen er meer of ze geen takkomst. Dus dat hadden de meeste boeren wel terug. Wat hoeveel kei melken je nou? Wij nou 240. 240. Ja, en jong. Dat maakt misschien wel terug de helden. Ja, nou, maar dan moet ik nou al wat vaarwaarden op schroeven. Dat ken zeg maar.
Maar spelen dat wel in je achterholen dat het er misschien... Nou, dat is mooi van bestuurder wij zijn zelf ik boer binnen. Dan heb ik viel heel gauw in wat zei. Viel ik heel gauw van maar daar kom ik net mee. Het is een leuk verhaal. Dus ik word heel het soort torpedeerd maar leuke wensen. Maar waar ik net mee en mijn sector net mee verder ken. En dat, men rekt het net. Het is al je mooie verhaal en woorden. Je wordt in de politiek deeg wordt met woorden. En net massief is. En dat merkst ik wel. Het is ook heel logisch dat gebeurt. Want zij krijgt die achtergrond net. Nou ja, kan ik zeggen, er wordt misschien net al in yield rekenen. Maar er wordt ik in oorwaarden rekenen. Want we gaan correct al, ik in het Nijswijk herkennen. Dat het in de toekomst van de wereld. Dat we alle doelstellingen die we met het klimaat stelt hier. Dat we die nu elke dag net helden. Nou, dat ben waar. Dat kan je misschien niet direct in yield uitdrukken. Nee. Maar daarmee wil ik mij rekken je toch? Nou ja, en daarom vond ik het idee van het CDA en de oppositie zo goed door het Klimaatfonds. Want dat we nog steeds van bij het NPLG is dus de uitkwam dat er dus een heel groot eisenpakket of pakket lijkt wat heel soort yield kost. Dat yield is er dan op dat moment net. Maar als we dit kop die onklimaatdoelen halen, werd dus onroerend de problemen dus echt terugkomen. Ja. Dat het nou al bij de landbouwdeadline wordt. Dan denk ik van, dan laten we wel yield en dan doen we het samen. Dan gaan we met de neus richting hetzelfde doel. Want uiteindelijk willen we al je dat dus klimaat goed bloot en dat we hier al je nog goed wijn blowen kunnen. Want het is voor ons baan. Ja, mooi dat je die vraag van jou hebt. Wij zijn daar ook al per liter melk wordt de CO2-footprint al uitrekenen. En daar ben je wel heel fier in. Daar sturen we al op. Daar scoren wij beter als overal in de hele wereld. Hè? En wij, dan bedoel je de Nederlandse melkveehouders. Ja, daar scoren wij dus. En elke liter melk, wat je er ook van vindt, die wordt ergens toch een meest consumeerd. En dat wij meer en minder produceren, wat we heel zo graag willen, dan wordt die ergens. Klimaat is overal grijzen. Hè? Dat wordt net in Nederland regelen. Dus daar op dat kant wordt maar minder melken, minder boeren, minder kei. Het klimaat averechts helpen. Ja. Ja, het is een sterk argument dat je dat effectief doet. Ja, en ik sterke argumenten dat de voedselzekerheid een rol speelt. Maar het gaat om het vinden van de goede balans, hè? Ja, nee, kijk, je hebt natuurlijk ook, ik begrijp het verhaal wel, maar natuurlijk, je ziet ook steeds meer dat grote zuivelorganisaties zorgen voor sojamelk, havermelk. Er komen natuurlijk ook steeds meer plantaardige alternatieven. Dus ik begrijp dat die melkvoorraad die zal nodig zijn tot een groot deel, maar ik denk dat we in alle opzichten in de wereld in transitie zijn. En ook als het gaat om productie van zuivel. Ja, dat is ook weer een gevoel. Hè? En het is prima, dus meer plantaardig wordt er zijn. Maar bijvoorbeeld Friesland, hè, want die derogatieverlies is dat rekt het vooral Friesland. Hè. In Friesland kun je heel goed zien welke groen geschikt is voor akkerbouw. Nou, daar zit Joodje nog aan, of weet niet. Dat is die noordelijke skiel en de zuidwesthoek en de zuidoosthoek en nog eens een hoekje. En oerl werd gas, die het maar vanuit dat is ik alleen geschikt voor gas. Dus daar zal de blomkool en de sla zal daar net groeien. Nou, en wat is het mooie van dat gas? Op gasland is trouwens de waterkwaliteit, dat gaat oerl goed. En dat neemt dus de stikstof van de stront neemt dat ik heel goed op, ken dat ik. En die een kool is vegetarisch, hè? Die kool eet alleen nog maar gas. En die maakt het, nou, dan gaat dat gas even door die kool heen. En dan komt er melk uit. Dan is dat niet net stront. Dan is dierlijk. Nou ja, dat snap ik dan wel. Maar je kan eigenlijk ook zeggen dat het vegetarisch is. Het is puur van gas maken. En dan komt stront uit. En daar groeit dat gas weer van. Dus ja, hoe mooi wil je het hebben? Als het in balans is, alleen dan ga je van de strandbiedeling vast te volle gaan. Nee, maar daar heb je net de volle van. Daar ga je net de volle van. Nee, ja, had dan de nieuwe spelregels binnen dat we er volle minder opbrengen moeten. Ja, dan, dus ik vind het net het goed dat wij over een strontoverschot praten, maar we hebben over een mestplaatsingstekort. En dat tekort is creëerd. Daar hebben we het over. Ja, en dan het mestplaatsingstekort. Dan ga je precies zijn wat het is. Want het hele verhaal wat er nooit deadline wordt, dat het echt hoe de pluimveehouders en hoe de barhouders die gaat best wel goed van. We komen bij de mestplaatsing. Ja. En dan worden die er echt nog verstraft. En dan denk ik, verdikking dan daar. Dan komt er een motie van de week. En dan walst de helft van de keer dan toch wel heen. En dan denk ik, ja, maar dat is ook een politieke gebeuren. Maar de plomp is het zonder meer. En van de Bargen is het het grootste pad klap waar je zegt. Maar er is ook een hele politieke wens dat we van die intensieve veehouderij maken. Dus die zit er ook in. En Holman is anti-intensieve veehouderij. Dat is zelf ik oneerlijk. Ja, maar nou boeren die het mij de mest al via al je op water gaat, dat die mij kwakken worden, omdat het. Ja, maar dat is ook net een wens van LTO net en van mij net. Ik zal een heel mooi voorstel. Ik doe een heel mooi voorstel. Wij hebben een uitstekende landbouwwoordvoerder in de Tweede Kamer, Laura Bromet. En ik ga Laura vragen een keer bij jou op de boerderij te komen kijken, een beetje in discussie te gaan. Want
Ik denk dat op dit moment het grote probleem voor de boeren is dat ze te veel achter één organisatie, één partij aanlopen, die werkelijk zowel in Den Haag als Brussel niets voor elkaar krijgen. Nou, dat is prima, dat zoek ik nog leuk. Ik vind het Bromet komt. Bromet, het is krek of kinderkar. Ik ken haar nooit persoonlijk sprutsen, maar ik volg haar al heel lang op X. Dus ik heb haar meningvorming en op al die debatten heb ik wel redelijk in beeld. En dat die had ik iets in beeld wat net maar de werkelijkheid strookt. En die jaren, en ik heb wat meer mensen van die gedachten op de hiermhoorn. En dat vertelt ze en dan ben ze heel begripvol en ze snappen het, maar mijn mening verhoort er net om. En dus dat is ik wel spierig. Nou ja, misschien dat die argumenten van jou wolhout snijden. Ja, maar die had ze grif was jet, ja. Maar Jerre en in de praktijk Sjen. Ja, maar die had ze gewoon offensief van jou er nog bij. Ik wil net dat ik Bromet in poren gedacht. Maar je beantwoordt niet de vraag waarom jullie maar achter een partij aanlopen. Welke partij lopen we achteraan? Nou, de BBB met name, die niets voor elkaar krijgt. In Den Haag niet en in Brussel. Ze zijn net bezig. Ja. Ze hebben al wat dingen voor elkaar gekregen. Als je nou die N5-gebieden, dat is dan maar een druppel op een gloeiende plaat qua mestplaatsingsruimte. Adema zei dat het niet kon. En toch is het natuurlijk. We beginnen van schrik al Hollands te praten. Ja. Of net, dat schakeling komt naar band. Taalborg die kennen het Fries praten. Ja, vaker van die omkolen die net Fries praten, die je dan wat uitlezen maar nog. Dat kennen we wel hoe. Ja, nou, we praten over het landbouwbeleid, maar dat had natuurlijk alles te krijgen met het generale beleid in Den Haag. Van dit nieuwe kabinet. Het zit er goed 100 dagen. Hoe sjost u daar van u ternaat hoe het in Den Haag om een takje op te heden? Nou, dan word ik daar net heel blij van. Nee. Ik zorg daar toch een kabinet zitten wat totaal geen eenheid is. En als de bestuurder was, dat heb ik nou de lijve ondervonden, maar het een eenheid was. In wat is Friesland hebben we zo'n, als het net slaagt om de eenheid te bewaren, dan kun je het net besturen. Dan slaagt het net. Nee. En dat is dus het punt van dit hele kabinet, dat je geen eenheid binnen. En inderdaad, dan komt de oppositie inderdaad met moties omzetten van goh, ben die nou blij op mij zien? En als ik dan helemaal zo naar het asielbeleid, nou, daar krijg ik helemaal de keel van Utrecht. Nou, laten we even hier een fragment nog. Mensen die daar uit Afrika komen, ze kunnen daar wel naar Oeganda en dan weer om naar hun eigen land. En dat is een goed idee. Ja, het is een beetje door de schutting gooien natuurlijk. Als we zelf net weten waar we ermee moeten, dan schepen we een orde mee op. Wat ik weet over Oeganda is dat het niet een echt veilig land is. Dus om daar mensen bewust heen te sturen lijkt me niet echt mensvriendelijk. Ja, dit wie een van de ideeën van het kabinet en de vreedsmerk reageerde daar Arroene Vreed op. Matje uitprocedeerde asielziekers boeten de Europese grenzen in hubs onderbrengen. En Sjen als ze daar wij misschien dan weer naar haar land van herkomst kennen. Ja, wie het een idee, wie het een plan, wie het een proefballonsje, wie het wil besprutsen met de minister in Oeganda die er echt wil gong, of wie het weer helemaal niks. Ja, ik zit me er weer kwaad over te maken. Dat moet ik niet doen. Want het hele verhaal van Oeganda, dat is gewoon in alle opzichten onzin verhaal. In de eerste plaats, er zit onder de laatste groepen asielzoekers relatief veel homoseksuelen die landen als bijvoorbeeld Iran echt zwaar worden onderdrukt en waar doodstraffen op staan. En ja, als je die groep naar Oeganda stuurt, een land wat ook een heel repressief anti-LHBTIQ en nog plus beleid voert. Jongens, waar zijn we dan mee bezig? Maar goed, dat is de praktijk. Maar is het een serieus plan of wil je dit samen een los? Nou, ik zag aan de reacties, deze mevrouw die loopt over van ijdelheid, mislukte presentatrice bij Ongehoord Nederland en bij het Zwarte Pietersjournaal. Deze mevrouw dacht van, er is nu een televisiecamera in de buurt, ik roep maar wat. Maar hij ook in beeld hoeveel asielzoekers er homo binnen? Grote groep. Ja? Okay. Het is een grote groep. Cubanen, Iranezen. Kijk, want ik heb hetzelfde portefeuille asielbeleid in de Statenfractie. En we hebben veel contact met COA. En die komen ook nog wel eens in asielzoekerscentra. Ik ken de materie vrij goed. En dat is een grote groep. Maar los daarvan, waarom zou je mensen die politiek op de vlucht zijn terugsturen naar een land waar ze niet eens weten hoe je het woord mensenrechten schrijft? Dan ben je toch krankzinnig bezig. Klopt. Nou, als ik even naar het CDA zocht, dus de partij van de barmhartigheid en zo. En zit in de asieldiscussie misschien krijgt wat oors. Als laten we zeggen de PVV, die dit kabinet domineert. Ja, zeker. Hoe komt dit op de oor? Nou, dit komt ook als een
Nou, eigenlijk even waarom naar die energiehub. Of, sorry. Dat is een hub die speelt bij hem in de gemeente. Hub zit bij mij altijd energiehub. Maar daar ben ik samen mee bezig. Maar dit is dus een terugkeerhub. Maar in feite is het een terugkeerhub is net een nij idee. Dat bestaat al een score. Maar als we dat echt goed inzetten wordt, dan was het inzetten van de mensen die uit dat land komen en die uitprocedeerd binnen, die kist dan in zo'n terugkeerhub in dat land plaatsen. En dan maken ze afspraken met dat land hoe de mensen die echt uit dat land komen. Wat nou voorlijn wordt is, we zetten gewoon zo'n terugkeerhub dan deel in Oeganda, maar dan maakt dan Elsenien die het helemaal uit dat continent komt, daar maar heen. Ja, dat slaagt nergens op. Want dan werk je net aan een goede terugkeer. Want als die mensen echt uitprocedeerd binnen en het gaat dan mis, dan vind ik echt dat je ze dan netjes, ik ben weer ombrengen maten, en dat ze daar echt rug hebben om daar weer hun integratie weer te vinden. Want het is net best. Je bent wel vlucht, hè? Je bent wel ergens heen gaan, ja, asiel onvregen. En dat is het hele probleem met ons migratieverhaal. Dat wij de problemen van de terugkeer net goed regelen. Wij hadden de zaken net op orde om ze op te vangen. En daar kun je gewoon nou om werken om dat wel van elkaar te maken. En daar hebben we absoluut geen asielcrisis voor nodig, want dat is het net. Een heel soort mensen ervaren het wel als zodanig. Ja, en ik vind het heel raar, want elke keer opnieuw dat dingen mensen ervaren van alles. En daar zul ik niks van zeggen. Maar alles wat je ervaren hoeft dan net voor een crisis te wezen. Precies. Want wij heren in de landbouw dingen net goed gaan. We heren in de wijn gaat het net goed, maar we maken er een crisis van. Maar hoe kun je dan nog prioriteren? Hoe kun je dan nog zeggen wat iets echt belangrijk is? Want crisis is echt het uiterste punt van. Nou ja, je kan wel zeggen dat de grote winst van de PVV bij de laatste verkiezingen onjouwt dat een groot part van de Nederlandse bevolking de immigratie als een crisis zocht. Als een van de grootste problemen die het was eerst oplossen. Maar dus het is toch, ik koos eraan net raar dat politici van de PVV daar vooral op inzetten. En van alles aan creatieve ideeën maar op tafel smieten om maar wat te krijgen. Nee, dat de PVV, dat is hun speerpunt, toch? Dus dat is heel logisch. En het is nou ook aan hun, dus let ze daar mooi mee aan de slag in, denk ik. He, dus jouw hun rond om dat te regelen. En ik wil, als je door je bellen van worst aan tafels komen, toen dacht ik, dat in dat leuke programma waar altijd mensen aan tafel komen, die krijg ik nog wat zo verstand van. He, dus nou word ik het vragen gesteld door iets waar ik uiteindelijk helemaal geen verstand van heb. Maar daar vind je misschien wel wat. Nou ja, ik zie wel dat er iets in gebeuren moet. En het altijd al of het net crisis ziet, maar het gaat net helemaal goed. En volgens mij vindt elke partij wel dat je het net maar op zijn loper in en laten kennen. Dat vind ik iedereen. En nou is het krekkers maar landbouw. Er is PVV en die doet misschien ook alles lang het lieke handig. Maar al die andere partijen die vallen er natuurlijk helemaal uit. Terwijl ze zelf of je nog stuur zitten of weet ik helemaal nooit echt een oplossing gewoon hebben. Dus dan denk ik, laat ze nou maar. En natuurlijk maar verstandige dingen doen. En iemand die het ergens onveilig waar komt, maar net naar een landstuur werd het onveilig. Dat lijkt het niet logisch. Maar wat mij goed aan lijkt is dat je die asielmeisken, dat je die toch meer definiëren. Van is het iemand of immigrant, want waarom ben ze hier kan? Omdat ze onveilig winnen. Bezoek mensen in een rubberboot de Middellandse Zee steken, die gaan daar een berg geld voor betalen. Maar dat doe je niet voor je lol, hè? Nee, dat doe ik. Nee, want ik denk net dat ze die gaan er misschien vanuit dat het op de andere kant beter is. Hè? Dus net iedereen komt met dezelfde reden en net iedereen is vluchtelingen. Dus ik word dat wel eens beter gedefinieerd zien. Zit ik gelukzoekers tussen? Hoeveel ben dat? Precies. Je hebt voor alle soorten. Dus waar je wat kunt doen, denk ik, is met die veilige landers. Ik denk dat wat staatssecretaris Van den Burg in de vorige periode gedaan heeft, bijvoorbeeld met Marokko afspraken te maken over terugkeer, dat een goede aanpak is. Want het echte probleem zijn niet die mensen die uit landen vluchten waar ze echt onderdrukt worden. Het probleem is die groep die komt uit landen, relatieve jongeren, mannen vaak, die uit landen komen waar het relatief, want het is in Marokko ook niet veilig hoor, waar het relatief veilig is. Ik denk dat we daar, en die veroorzaken het probleem op straat, ik denk dat we daar een eerlijk dat ben al je doen. Met alle kabinetten je voorzeiden dat ik al, daar maar we wat voor regelen, dat gebeurde maar net en je kent er file van. Want in Europa ben we echt wel bezig om dat van elkaar te krijgen, want dit is een Europees probleem. Het is want mensen die het online komen in Italië, die vragen daar asiel aan, maar ondertussen reizen ze terug naar Nederland, komen ze in Nederland, maar wij wel regelen dat ze weer waarom, maar eigenlijk naar Italië, naar het land waar ze asiel aanvragen en
Zo zitten uw asielzoekerscentra vol met mensen die het ijs... Ja, hier net dat is misschien ook al bezocht. Ja, precies. En dus dat hele krenkje, daar maar in een Europese verband wat van doen. Meer landen die zitten van, we doen weer een grensbewaking. Ben je daarvoor? Nee, ik vind dat het echt op Europees bij het gebeuren maakt. En wat heel belangrijk hierbij is, kijk, er zijn heel veel partijen nu langs de zijlijn te schreeuwen. PVV voorop. Dat is dat de constructieve middenpartijen, het CDA, Partij van Arbeid, VVD, in hun Europese fracties al 3-4 jaar bezig zijn over het European Migration Pact. Kan je wat van vinden? Nog net maar een soort succes trouwens. 2026 moeten de eerste effecten te zien zijn. Ja, dan is het Europees. Dat wordt nog even, hè? Ja, dat wordt nog even. Er gebeurt wel iets. Er gebeurt wel wat. En met Wilders gebeurt er niets. We gaan even al een paar zaken dat het kabinet mij wrakselt en mij dwaande is besprutsen. Wat vind je van de regie van de minister-president, van meneer Skoof? Ja. Die glimlach is veel zeggen. Ja, die glimlach is bij mij heel veel zeggen. Ja, ik vind het heel veel mensen. Ik wil mensen net afvallen, eigenlijk maar ze onmoedigen. Maar hij wordt elke keer, heb ik het gevoel dat hij de regie net goed pakt. Want in feite is hij eigenlijk gewoon een regisseur. En hij maakt gewoon de zaken van mijn combinatie wat elke minister doet. Maar elke minister die roept maar wat, die kiest voor zijn eigen hachje. En hij maakt het er geen geheel van. En dat is volgens mij zijn taak. En ja, die taak, met alle respect, dat voert er dan net goed uit. Had Joost Koolvien Kooistra, gong je dan man je weer met willen uit werk? Of zijn je van subjoord, maar ik doe wat oors? Nou, het valt net aan om daarin te verplaatsen. Maar de man had net een makkelijke baan natuurlijk. En elke nieuwe minister-president moet er even inkomen. Dat is een stuk in Oorland. Dat hebben we geen alle woorden, maar we hebben om. In het begin vonden ze het al, moesten ze al wennen. Hè? En nu komt Schoof naar 14 jaar Rutte. Dus ja, die wie lienig zat. En hij had natuurlijk net een makkelijke coalitie. Oh nee, maar je verwacht je dan, als ze graag willen dat hij deze klus klaart, dat er wat comfort krijgt vanuit de achterban, vanuit de coalitie. Ja. En dat gebeurt nou krijgt net. Nee, hij krijgt net altijd een goede comfort. Nee. Maar het blijft gewoon een ambtenaar. Kijk, punt is, wat maakt er oors? Er is niks mis mee, maar hij is gewoon een topambtenaar geweest. En die zijn gewend om de tas van de minister te dragen. Die zijn gewend om vrijblijvend adviezen te geven. En nu moet hij zelf doen waar hij altijd op een andere manier mee bezig is geweest. En hij blijft gewoon, hij is niet doortastend. Hij mist ook de lenigheid van Rutte. Zelfs de lenigheid van een Balkenende. Het is een uitkomst van de coalitieakkoord. Hè? Nee, dat is het niet. Dit is een partijloze minister. Ja, het is een partijloze minister. Maar dat hij er zit is wel een uitkomst van het coalitieakkoord. Want die heeft een hele moeilijke coalitie. En net een partijleider mocht minister-president worden. Dus dit is de methode worden om zo via te komen. Hij is keuze 12. En het omzicht vooral komt uit wel in. Het extra parlementair en alles. Nou, Helpt je de Christ? Wat denk je al? Wie helpt de Christ? Het kabinet. Ja, Schoof, maar ik hoop je. Maar het kabinet? Ja, dat denk ik wel. En ergens, dat is ik beter. Hè? Want maar je verwacht dat ik een kommas had, toch? Ja. Denk zo dat ik, Geertje? Ja, ik denk het wel. En wat ik ook zeg in de Tweede Kamer is toch wel dat een heel soort partijen ook wil uitspreken van Schoof, zet hem in zijn kracht. En mensen helpen die man ook eens om zijn regie niet nemen te kennen. Maar je kan hem ook niet leren tapdansen, dat weet. Nee, dat klopt. Help je de Christ? Nog even? Nee, dat is niet voorspellen. Want er is geen enkele partij die belang heeft bij verkiezingen nu. Precies. Nou, allemaal niet. We houden elkaar krampachtig vast. En daarom hel je ze de Christ Maar er zitten nu zoveel brokkenpiloten in het kabinet, Faber voorop, dat de kans dat er ergens onderweg politiek ongeluk gebeurt, is iedere dag aanwezig. Dus er is geen enkele politieke stratege die hier voorspelling op durft te doen. Laten we gauw dan even van u Den Haag weer gewoon in Friesland in. Noord-Eerst Friesland had lang omlet een nij college. CDA en ChristenUnie sluiten haar oor bij het nog dealzittende college van FNP en gemeentebelangen. 4 juli last klapte de coalitie op het AZC-debakel in Noord-Est-Friesland. FNP en gemeentebelang die volgen door de uitkomst van het uitvierde draagvlakonderzoek en die in een net akkoord met een nij te bouwen AZC in de stad. Coalitiepartij Van Doe, sociaal in Noord-Est-Friesland, Sin Arkwad, stapte daarop uit het college. En ex-wethouder Jouke Douwe de Vries en Rebecca Slijver zwaaiden dezelfde jongen haar. Ja, en toen weer de politieke crisis, die is dus inmiddels oplost. Onder oren terug het CDA. De fractievoorzitter van het CDA zit hier aan tafel. Dus daar heeft het er mooi even over haar. Is dit een coalitie 2.0?
Dit is een coalitie 2.0, ja. Ja, die linkse jongens en famkes binnen al je uit. En dan kan je... Nee, zo wil ik het net zien. Wij zijn een coalitie 2.0 die vooral bestuurlijke verantwoordelijkheid neemt. Want we hebben in de Riet een heel soort zaken al uitzet. Heel soort zaken hebben we al bepraat. Die binnen al gestemd. En dat is al je uitvoerend beleid. Dus we moeten nou zien dat we die uitvoering gewoon bestuurlijk kracht houden. En dat het op gang komt. Ja, dus eigenlijk verhoort het er net zo vol. Nou, nee, dat wil ik net zeggen. Nee, daarvoor zeker wel wat. Er kan niks met links. Nou, het links en rechts, dat vind ik in deze situatie heel eigenlijk net van toepassing. Wat hier eigenlijk om gaat is van hoe vormen wij weer een bestuurlijke eenheid in wat is Friesland, zodat wij echt alle plannen die we hebben, dat we die goed uitvoeren kunnen. En dat is eigenlijk de onderliggende vraag die je leidt. Ik vind dat een hele gekke manier om te zeggen van dit gaan we links of rechts of dat we lokaal of net lokaal. Nee, dat gaat nou even van pakken wij dat weer waarom. En zorgen wij voor de eenheid en zorgen wij voor dat we vooruit kunnen. Maar wordt het een heel oor beleid nou er een oren coalitie is? Het beleid zit er nou vooral in het feit dat wij duidelijkheid over de asielopvang. Hoe wij ruimte houden aan opvang van ontheemden, zouden we dat neemt. En daarvan vinden wij dan vooral dat wij duidelijkheid maken over hoe vangen wij asielzoekers op, hoe jouw wij plakken we statushouders en dat we daar maar vooruit kennen. Dus dat is een beetje oors en de rest blijft precies wat het weer. Nee, eigenlijk niet helemaal, want wij gaan echt over de vangdoelstellingen. Dat is dus van afvalstof naar grondstof. Hebben we echt zijn van wij gaan net, want in het vorige coalitieakkoord verbonden met de Mierskip, in dat wij het lid is, het lid, de oude papierinzameling bijvoorbeeld, en dat we ondertussen wel even zeggen hoe het beter kan, maar we lid het of zat lid. Dat de inzameling dus is voor verenigingen en dat die daar een vergoeding voor krijgen. Maar in Kallemelaan, of het oude Kallemelaan, hebben we de blauwe containers al. Dus in feite ga je net in een goed beleid. Nou, wat wij van zijn in deze coalitie is van nee, wij gaan nou echt op zoek naar die ene lijn, want we zijn één gemeente en dan moet vooral werken we aan het feit dat je van afvalstof naar grondstof gaat. Want dat is van belang. En daarvan hebben we net meer zijn van nou, ga maar terug op de oude manier. Nee, we willen nou echt werken aan beleid voor de hele gemeente. En dat is wel echt wat nou nij is. En we gaan even hoe de energietransitie hebben we echt flinke meters maken. Daar komen de hubs. Daar komen de hubs, ja. En dat is dat vind ik mooie hubs, energiehubs. Maar dat is echt hartstikke van belang. Van wat is Friesland? Is het op sociaal, economisch, maatschappelijk belang? De bedrijven in Betterwoord en Halm, die zijn echt, die verzwagen zo'n 4.000 banen als meer. En daar maken we echt van steenmeisjes al. En dan maak je, die maakt wel draaien kennen. Dan maak je draaien kennen. En dan maakt de FNP echt zeggen van oké, wij maken verder zin. Dan ga je ook windmolen nodig. Het staat net als windmolen kan je het beschreven in uw coalitieakkoord. Maar er staat wel in van een energiehub. Die maakt gewoon draaien kennen. En dan is het op dat moment zin van welke beste methoden hebben we dan beschikbaar. Dan is dat het. Ja. En dan maken we dan alle zijn voor op green zetten. Politiek en wat is Friesland even vanuit? Hoe wordt er vanuit het profession? Hoe is het, jongen? Ja, het geval Halm, daar is mijn collega Daan Olivier al maanden mee bezig vanuit de Statenfractie. Ik heb begrepen dat afgelopen vrijdag een Tweede Kamerlid van ons daar geweest is. Ik denk dat er heel veel begrip is voor het feit dat die energiehubs moeten komen. Ik heb altijd het voorbeeld Tialf, wat dat betreft ook wel heel mooi. Dat was natuurlijk financieel een rampenverhaal voor de overheid in alle opzichten. Maar misschien nog toch nog even uitlezen, maar realiseer ik me nou wat een energiehub is. Een energiehub is dat je zeg maar duurzame energie opslaat en daar de mogelijkheid geeft om dat weer verder. Eigenlijk een hele grote batterij. Een grote batterij, dat is. En als je in Heerenveen kijkt, dat door het energiehub, want daar maak ik me ook weer kwaad over, daar zit voldoende capaciteit in om de congestie op het industrieterrein Heerenveen-Zuid op te lossen. En Liander, die in feite moet zorgen voor één kabel, weigert dat. Dan denk ik dat we in Friesland nog heel veel discussie te voeren hebben. En ik vind dat de FNP gewoon op het gebied van windmolens symboolpolitiek strijdt. Een beetje donker shot tegen de windmolens. Wie moet steeds bij jou, bij de pleits? Nee, want het wie interessant. Doet die dingen nou goed keer binnen de dure stroom die hebben eigenlijk al wat achter de regen. En zij staan al jaren volle langer in range. En FNP hoorde dat op. De windboeren in ze voor €40.000 kocht.
En die had wel 3 jaar worden voor de draai mocht. Nou, ik had dat even afwachten totdat het mocht in Friesland. Toen heb ik een offerte overregen. Maar nu moet ik €90.000 betalen in rentes omheen. Hij kan de rente niet eens opbrengen. Dus dan had het geen zin meer. Hè? Dan kan je beter panelen lezen. En dat het waait en de zin is geen kost erom niks meer. Dus dan maakt het in een batterij. Maar goed, we kunnen heel lang vol zinnebrillen en windmolens hebben. Als het netwerk het niet om kan. Dus dat je met het zwakste eerst ompakken. En daar ligt nou het probleem. Ja, of je moet het gewoon heel lokaal van jezelf al je wat regelen, wat ik hier opwek en opsla in mijn batterij. En dat broek ik zelfs. Dan ga je niks met het netwerk te krijgen. Misschien had ik nou zinnebrillen lezen, een windmolen en een batterij. Ja, dan kijk ik toch echt beter stroom gewoon hebben. Ja, hè? Ja. En ik had je het massaal bij jou gewoon op de groen door? Ja, maar ik kon net een stuk langer vol van het zelf voor zelfverbroek. Nee, maar dat is misschien wel weer. Het punt is wel dat wij hadden wel echt een probleem. Want de onderstation in Dokkum, dat is eigenlijk dat kan het lang net on. Dus daar moet ik een naaien bij. En voordat die er leidt, dan hebben we eigenlijk al problemen. Dus wij hadden ook in het akkoord zijn van wij moeten dus echt gigantisch inzetten om nou dat onderstation in Dokkum, dat er twaalf niet bij komt. En dat moet echt zo snel mogelijk. Want anders hebben we inderdaad helemaal geen energie meer van het normale net. Dus PvdA steunt het is echt, nou dank u wel, dat is al heel wat. Dus. Ja, nou, het PvdA had ik heel lang steunt jong aan Holwert aan Zee. Een prachtig innovatief project om Zwiert en Soortmijn wat te verbinden en Holwert op te stoten in de vaart der volkeren. Nou, jij er waren al zijn van jongens, het wordt helemaal niks. En dan had de rekenkamer er nog eens naar jongen van nou, je gooit er me mee ophouden binnen, want het wie een hele zwakke onderbouwen. Daar is altijd een grut vaststander. Nou ja, ik vind dat het hele proces. Goed dat het net trogeert. Nee, niet goed dat het niet doorgaat. Ik vind het nog steeds geen feest voor de democratie. Dat wij gewoon dit voorjaar komen via motie vreemd van de populistische partijen. Even met name de PVV en JA21. Die even wilden laten zien dat maar links. Ik wel eens gelijk haarstaan. Nee, maar dat doe je op een andere manier. Wij hebben gezegd dat het rapport van de Noordelijke Rekenkamer. Daar gaan we over debatteren. En dat wordt voor ons een soort van second opinion. Wij zijn voor Holwert aan Zee, maar wij hebben ook kritische vragen gesteld over de kosten van onderhoud en beheer. Het is niet zo dat er een blanco cheque lag voor Holwert aan Zee. Maar wij zijn door een aantal partijen nu in de positie gedwongen van we kunnen er niet eens als staat meer echt over debatteren. Want het onderwerp is gewoon gekaapt door met name PVV en JA21. Nou ja, of het nou gekaapt is of niet, maar als zelfs de rekenkamer zei van jongens, het is geen goed idee. Ja, maar er liggen ook andere rapporten. Kijk, de rekenkamer is 1 rapport, maar er liggen ook rapporten. Net onbelangrijk lijkt het mij. Niet onbelangrijk, maar die hebben gekeken. Het bestuurlijk proces hebben ze hele goede aanbevelingen gedaan. Boeren hadden altijd een nuchter verstaan en die zorgen ernaar van zo is het logisch of net. Nou, jij de baal van in dit oorzakel dat ze beginnen links net zo van rekening houden. Daar is dit nog. Voor mij is het eerste idee wie het in sectie zontje zoiets zit. Toen wie ik net LTO-bestuurder, toen zie ik bij districtsraad van Friesland Campina en dan kwam ik altijd op Eiland, daar kom ik nooit als LTO'er. En toen hiek het er met die boeren de roer. Want als toen Amelon vast, dan om die veerboot van te houden kost het doel al 10 miljoen iers kost dat. Dat is ook gewoon dat slept er je tegen altijd. Ja, van ver door. Maar dat ooit weer het idee, dat Holwert aan Zee, dat begon, dan kon de boten erin varen. Nou, en dan komt het boeren verstaan, dan weet je dat dat 10 miljoen kost. Je stuurt dat slip al hier en dan kom je over die zeediek en dan stuur je eerst naar een heel lang loon. Dan een heel lang pier en dan begint die boot. En dan denken ze dat die boten, daar hebben we een varen zo'n. Ja, en dan weet je al wat het kost. En je weet ik dat er zoveel boten net binnen. Dus toen van het begin hiek al zoiets van nou, kut. Ja. Daarna leidt net zo vier van Holwert. Dus het is eigenlijk een beetje jouw achtertuin. Ben je blij dat de stekker eruit is? Nee, eigenlijk ben ik daar net blij om. Maar het gaat mij vooral om de wijze waarop de stekker eruit lukken is. Dit was een burgerinitiatief. En het CDA vindt het echt heel belangrijk dat burgerinitiatieven, dat je die serieus neemt. En vooral deze weer echt heel belangrijk. Want dit weer echt structuurversterkend verhaal. Ik bedoel, wat is Friesland? Had eigenlijk voor de hele kuststrook. Dat is net een geheel. Je had de Waadzee, je had de Diek en dan gebeurt het. Nou, dan hebben we een stuk landbouw en dan komt Dokkum. Ja. In feite, als we dan zeggen van, is het recreatief, economisch een leuke gebied om naar dat te gaan? Nee. En wat Holwert aan Zee die had, of wat Holwert de projectgroep vooral die had, die had het probleem op elkaar gezet. En die had van Holwert een mooi verhaal maken. En dan denk ik van de dwarfstier er echt nog achter. We hebben een dikke verlies ziet maar nog in de
in de Seel, in de sporthal. In het MFC. Ja, MFC in Holwert inderdaad. En het dwarsbestuur Nou, even aanvulling op jou heel snel. We zitten in de laatste minuut. Heel snel aanvulling dat een hele bekende hoogleraar van Nijrode bestuursrecht zei dat dit dus het beste burgerinitiatief was dat ze ooit in Nederland heeft gezien. Ja. En dat hier de burgers echt het treurige is dat er zoveel zaken onder zitten dat het net of net een betelje niet. Wij houden er mee op. Je mij straks vooral discussiëren. Jaap Stalenburg, PvdA, Steertelid, Geertje Kooistra, CDA, fractievoorzitter. Wat is Friesland? En Jan Teerde Kooistra, boer en regiobestuurder van LTO.